Een stoet van zo'n 400 man rint van een morgen door de Waardwaai in Dokkum om te betinken wat hier zondag in Lien bad is. Zo zegt de Waardwaai er doe uit. In de kisten de 20 feestenen die daar jeder in groepjes van 4 deersketten binnen. De executie had grote impact op Dokkum en dat is Joetedai nog te vernemen. Naast de leerlingen van het Dokkinga College rennen ik nabesteen en meesten die jet iets in het verzet zien het maai. Voor gewoon bloedt het een heftige dag. Die mensen die dan deersketten binnen hier in Dokkum, dat zijn alle de meesten de grootste helden ervan. Daar hebben we alle contact mee en daar gaan wij mee om bepaalde dingen te doen. En dat heb ik nog altijd bij me. Want we zijn nou ja een wonderwest, ook geen sterm samen te zijn. Maar ik wil maar zeggen, dan zeg ik weer met zij al deersketten en ik net. He. In een betinkingsdienst in de Vertijnsjerken lezen de band van het Dokkinga College zelfs maken gedichten over de slachtoffers voor. Gele Pasma, 23 jaar, oppassende jongen, geboren in Driezen. Hij vond een kogel op het erf van zijn boer, verzet was de dood. De leerlingen kennen de oorlog alleen nog van de verhalen. Toch maakt het verliezen 20 jaar later nog indruk. Ik vind dat het nou wel verdrietig hoe ik het worden. Want nou ja, als hij heel bot inleeft en alles wel wat leest van alle mensen, ik van Anne Frank en zo, dan viel het wel wat. Nou, een daarvan is een wormer van mijn pa geweest. Ernst Meijsma. Nou, en dan denk ik wel, als dan ik leest, want in het klaslokaal hingen dan al je mooie posters en er stonden verhalen van hun op, daar schrik ik soms wel van. Voor de nabestaanden betekent het een soort dat er nog heel iets omdenken is voor het drama van Doe. Geweldig. En alle respect voor ik. De school of waar het al hierop zit, dat weet ik net. Maar alle respect daarvoor dat ze er zoveel voor inzet hebben en dat die dan net denken, jongen. Wij moeten uiteindelijk die been maar weer erbij brengen, wat het best is. Waarom vind je dat zo belangrijk? Omdat het betekent wat vrijheid is.